van Limburg is dit RTV Maastricht. Met nu het nieuws van 7 uur. Dit is Ewald van Liemt met het radionieuws. Mensen die permanent in een vakantiehuisje wonen worden voorlopig niet meer uitgezet. Het kabinet heeft daar afspraken over gemaakt met de gemeente vanwege de woningnood. Gemeenten moeten die bewoners nu met rust laten of vervangende woonruimte aanbieden. Tegelijk werkt het kabinet aan regels om geschikte vakantieparken om te vormen tot woonwijken. Maar de kwaliteit van de huisjes verschilt enorm. Bewoners kunnen nu alleen nog bij ernstige misstanden, zoals criminaliteit, worden weggestuurd. Door een grote bosbrand aan de Spaanse Costa Brava zijn de inwoners van meerdere plaatsen opgeroepen om binnen te blijven. De brand heeft nu volgens de autoriteiten al zo'n 750 hectare natuur verwoest. Door de harde wind breidt het vuur zich snel uit in de kuststrook van de Middellandse Zee en is het blussen ervan lastig. Wegen zijn afgesloten en de Catalaanse regering heeft extra hulp gevraagd aan de militaire noodhulpdienst. Naar de oorzaak van de brand in Spanje wordt nog onderzoek gedaan. D66 verliest terrein in de nieuwste peilingwijzer ruim 4 maanden na de start van het kabinet Jette. De regeringspartij zakt van 26 naar 15 tot 20 zetels. Oppositiepartij Pro is nu met 24 tot 29 zetels de grootste in de peiling. Pro haalt zo'n 15% van de D66-stemmers op die het huidige regeringsbeleid niet links genoeg vinden. Het CDA en de PVV leveren ook in, terwijl onder meer JA21, Forum voor Democratie en de Partij voor de Dieren winst boeken. De VVD blijft in de peiling ongeveer stabiel. En het kabinet gaat 3300 mensen compenseren die ten onrechte een boete kregen voor het niet op tijd afronden van hun inburgeringscursus. Daarvoor trekt minister Aartsen 9 miljoen euro uit. De herstelregeling volgt op uitspraken van de hoogste bestuursrechter. Die oordeelde dat de boetes en de teruggevorderde leningen in strijd waren met Europese regels. Voortaan mogen gemeenten alleen nog per individueel geval een boete opleggen, maar dan moeten ze die wel goed onderbouwd hebben. Het weer droog met vannacht kans op wat lichte regen in het Waddengebied. Het is dan 8 tot zo'n 17 graden bij een zwakke aan de kust matige zuidwestenwind. Morgen krijgen we zon in het zuiden en wolken in het noorden bij 20 tot 27 graden. Tot zover het radionieuws. De ster van de stad altijd dichtbij. RTV Maastricht. Dit is Lucas on Air. I know that I won't live forever. I fought with death 1,000 times and I came out on top. What's one more night, let's risk it all to chase the feeling of dancing on the ceiling till the music stops. So pour some strong or don't pour it all, 'cause a night like this could be the last one. So I'll drink it till my liver and my head put up a fight. I'll stay up till the sun is red and every barrel's dry. All the ones that got me here are gathered here tonight. Raise the glass, so always living life like we ain't born to die. Like we ain't born to die. Long days lead to longer nights. Make plenty mistakes, cover wrong turns. Guess that's just life. So pour some strong or don't pour it all, 'cause a night like this could be the last one. So I'll drink it till my liver and my head put up a fight. I'll stay up till the sun is red and every barrel's dry. All the ones that got me here are gathered here tonight. Raise a glass, so always living life like we ain't born to die. Like we ain't born to die. So pour some strong or don't pour it all, 'cause a night like this could be the last one. So I'll drink it till my liver and my head put up a fight. I'll stay up till the sun is red and every barrel's dry. All the ones that got me here are gathered here tonight. Raise a glass, so always living life like we ain't born to drink it till my liver and my head put up a fight. I'll stay up till the sun is red and every barrel's dry. All the ones that got me here are gathered here tonight. Raise a glass, so always living life like we ain't born to die. Like we ain't born to die. Shaboozey en Born to Die in de nieuwe uitzending van Lucas on Air op RTV Maastricht 3 juli
2026 van harte welkom terug. Alweer de helft van het jaar is gewoon alweer om. De helft van Lucas Nair jaar is alweer voorbij. Alhoewel we eigenlijk met dit jaar met Lucas Nair maar tot augustus doorgaan. Daar heb ik vorige week alles over uitgelegd. Maar daar zal ik in de komende weken nog wel alles op herhalen. Maar voor nu gaan we ons even richten op de uitzending van vandaag. Want dat gaan we doen met Thomas en Stan. Goedemiddag, heren. Goedemiddag. Ja, goedemiddag. Eigenlijk goedenavond moet je zeggen. Maar met dit zomerse weer, dan voelt zo'n dag gewoon heel erg lang aan natuurlijk. Ja. Blij dat jullie twee te gast zijn. Alle twee eigenlijk wel lang op een lijstje gestaan om te gast te zijn bij Lucas Nair. Misschien bij jou in het specifiek, Stan. Ja, leuk. Want Martin Veller, een van de bekendere DJ's in Nederland, of in Nederland en in Limburg hier. En natuurlijk in Lucas Nair, die hebben we al vaak over jou verteld. Heb jij ook vaker een plaat mee samengemaakt? Klopt, 2 keer wat uitgebracht, ja. Ja, nu eindelijk het moment dat jij ook eens een keer hier zit. Want we hebben vaak eigenlijk over gehad, maar nooit echt van gekomen dat je een keer hier kon komen. Maar nu is het eindelijk zo. Ja, superleuk. Dus, ik vind het alleen maar leuk om hier te zijn. Nou ja, dan is het duidelijk. Jij bent ook een DJ, toch? Ja, klopt. En producer natuurlijk. Wat voor een muziek produce en DJ draaien? Dus ik zit eigenlijk in de tech house scene. Tech house? Ja, tech house is het. Ja, geef het een naam, hè, maar ja. Tech house, ja. Ja, het is altijd lastig om er een stempel op te plakken natuurlijk. Maar ik heb ook wel het idee dat wat je eigenlijk dan met Martin Veller hebt gemaakt, iets minder weer die kant op zitten dan wat eigenlijk je stijl is. Ja, klopt. Ik heb eigenlijk heel veel jaren heel veel muziek gemaakt en een beetje toch een soort van ontwikkeling doorgaan van ja, wat wil ik nou? Dus heel lange tijd ook eigenlijk daarna niks meer uitgebracht. Ik denk echt, wanneer is die plaat uitgekomen? 2022 of zo? Klopt. Ja, dus nu 4 jaar later wel echt gevonden wat ik eigenlijk echt wil delen. En daar ga je releases van uitbrengen. Juist, en zeer binnenkort. Ja. En we hebben ook zelfs teasers vandaag. We hebben de verhalen over. En dat is alleen maar een goede aanleiding dus dat je er nu hier zit. En komt uit Kerkrade. Juist. Maar heb je fotoshoot in Maastricht gedaan. Je moet altijd een beetje Maastrichtenaren voor je winnen natuurlijk. Hè? Ja, dus, je moet toch iedereen een beetje hebben. Dat is ook zo. Ja, die NC-groeven, dat zijn mooie locaties daarvoor. Thomas, jij klinkt heel Nederlands. Ja, dat zal een Maastrichtenaar ook zeggen tegen mij. Ja, maar ik denk dat het bij jou ook wel hoort dat je eigenlijk oorspronkelijk niet uit Limburg komt. Ik kom oorspronkelijk niet uit Limburg, nee. Wij zijn hier, ik ben met mijn gezin hier een jaar of 8 geleden naartoe verhuisd. Hiervoor woonden we in Almere. En voor het werk van mijn lief, voor het werk van mijn vrouw. Mm-hmm. En sindsdien wonen we hier met ontzettend veel plezier. Ja, en hier hebben we het over Maastricht bedoel je dan, hè? Hier hebben we over Maastricht, zo is het, ja. Dus eigenlijk als je 8 jaar lang in Maastricht woont, dan kun je jezelf toch al... Voel je je al een beetje Maastrichtenaar? Ja, zeker. Okay. Ja, ik heb zelfs het idee dat voor wie naartoe gingen, zeiden mensen wel eens tegen mij, ja, die Maastrichtenaren zijn moeilijk. Als je geen dialect spreekt, dan zul je nooit contacten kunnen leggen. Maar mijn ervaring is echt compleet anders. Ja, dat kan ik eigenlijk alleen maar beamen. Desondanks dat ik zelf uit Roermond kom en niet hier woon, maar wel heel veel hier kom. Ja. En ik vind het precies hetzelfde eigenlijk. Ja, dus Maastrichtenaren zijn eigenlijk gewoon heel erg aardig. Maar bij deze omroep bij Lucas Nair richten we ons eigenlijk op de hele provincie. Maar in dit geval ben je toch een lokale artiest dan ook. Hè? Dus daar is het dan ook bij. Ja, jullie maken alle twee dus EDM soort muziek. Ja, het is, welke stempel moeten we er bij jou erop plakken? Dat is wel een goede vraag. Net zei jij al, Stan, dat het moeilijk is soms om ergens een stempel op te drukken. Nou, daar ben ik het maar eens. Mijn eigen muziek noem ik vaak, ik heb het opgeschreven, want dat is ingewikkeld. Ik noem het zelf ambient, electro, trance, pop, dance rock. Dat is wat mondvol. Maar de mensen op het internet hebben er nog veel meer verstand van ik. En die hebben het volgende erover gezegd. Ik moet dat voorlezen, want ik kan dat niet onthouden. Daar gaat hij hoor. Officieel maak ik synthwave, synthpop, downtempo, vaporwave. Okay. Ambient, elektronica, indie, electronic, nu disco, cyberpunk, darksynth, techno, chiptune, electro. Dus nou, oké. Ga er maar naar luisteren. We gaan er inderdaad gewoon naar luisteren zometeen. Dat gaan we dan ook doen deze 2 uur in Lucas Nair. En natuurlijk volop country muziek. Dus we gaan de heren goed leren kennen de komende 2 uur. Maar eerst Cody Johnson en Luke Combs. Hey cowboy, you've been throwing that rope, playing them shows, making Texas noise. Got country back on mainstream. Hey mountain man, you been gone singing them songs with your wild card band, selling out every seat. Let's slow down them highway wheels, find a honky tonk to kill. Let's load up some silver bullets, saddle up some more bar stools, set our sights on 2 a.m. and let the rowdy cut loose. Jukebox disco. Crank up a little possum and shoot the bull. Man, tell me about them gold-plated buckles and tattooed knuckles. Buddy, they're about first place in family.
And while we're at it, tell me about moonshine running and big deer hunting up in Appalachia. You'd have to see it to believe. Kinda makes me wanna drink. Let's load up some silver bullets, saddle up some old bar stools, set our sights on 2 a.m. and let the rowdy cut loose. Forget all of our problems, take that corner quarter jukebox to school. Crank up a little possum and shoot the bull. How about that mossy oak? How about that resistol hat? Them red, white, and blue boys and girls over there kicking ass. Yeah, come on, raise a glass. Let's load up some silver bullets, saddle up some old bar stools, set our sights on 2 a.m. and let the rowdy cut loose. Forget all of our problems, take that corner quarter jukebox to school. Crank up a little possum and shoot the bull. Crank up a little possum and shoot the bull. Lucas On Air, gepresenteerd door Lucas Lejeune. I can see me sitting in the back of a cop car, banging my head on the window. I can see me slamming that last car shot glass, losing everything in my billfold. Ooh, that's what I do when I'm drinking about you. So I don't wanna go downtown, doing what we used to, twist the top of another round. Hell, I got enough loose screws. I'm getting tired of hurting about you. Nothing ever changes. I think I'm gonna stay right here tonight, 'cause that could be dangerous. 'Cause that could be dangerous. Yeah. I can see me doing just fine with a Daisy Duke dime, but I don't see it lasting long. I can see me ordering too many drinks at the bar, get the bartender pouring them strong. That's what I do when I'm trying to drink you gone. So I don't wanna go downtown, doing what we used to, twist the top of another round. Hell, I got enough loose screws. I'm getting tired of hurting about you. Nothing ever changes. I think I'm gonna stay right here tonight, 'cause that could be dangerous. 'Cause that could be dangerous. Yeah, 'cause you got somebody else that you've been fooling. Them same tricks up your sleeve, yeah. Ooh, I'd usually be the type to be out too, but you ruined that for me. So I don't wanna go downtown, doing what we used to, twist the top of another round. Yeah, I got enough loose screws. I'm getting tired of hurting about you. Nothing ever changes. I think I'm gonna stay right here tonight, 'cause that could be dangerous. 'Cause that could be dangerous. Dangerous. Morgan Wallen, Dangerous. Nou, ja, That could be dangerous. Dangerous is het gelukkig niet meer zo heel erg in de studio van Lucas On Air en RTV Maastricht. Want vorige week was het dat best wel, was 35 graden wel geteld op de temperatuurmeter hier. Maar ja, het is nu gelukkig wat aangenamer, dus dat scheelt. Want Dwayne vorige week die smelte zo wat weg. Maar het was wel een hele leuke show. Waar we toen ook ongeveer een beetje in de historie van Dwayne zijn gedoken. En laten we dat nu ook doen met de twee gasten die vandaag aan tafel zitten. Namelijk dus met Stan en Thomas, maar onder de artiestennamen Stanley Radax. Zeg ik het zo goed? Ja, precies goed. En Ken Filler. Ken Filler, Je bent zo wel is de eerste die hem oprecht de eerste keer goed zegt. Nou, dat scheelt al. Dat is toch, als je hem vaker nazoekt, dan gaat dat er op een gegeven moment al wel in zitten. Maar Ken Filler, Thomas, dat is dus een hele lastige manier om te beschrijven wat het is. Maar laten we het even EDM gewoon heel algemeen noemen. Is goed. Maar wel overigens met geen vocals erin. Nee. Het is geen stemming. Misschien ga ik het ook nog wel doen. Maar ik had gewoon de behoefte om het op deze manier te doen. En deze manier biedt
een beetje vaag misschien, maar biedt de luisteraar de gelegenheid om zijn of haar eigen ideeën, gevoelens helemaal erop te projecteren. Als jij net liefdesverdriet hebt, dan gaat het liedje over liefdesverdriet. Als je net helemaal te gek iets geweldigs hebt meegemaakt, dan kan het daarover gaan. Je kunt helemaal je eigen ideeën, je eigen sfeer in dat liedje projecteren. Ja, maar je hebt er wel zelf ook een boodschap achter. Zeker. Ja. En misschien als we zo gaan luisteren, dat ik voor de liedjes zo'n beetje kan gaan vertellen waar ze wat mij betreft over gaan. En, maar dat kan en mag zelfs voor iedereen anders zijn. Ja, dat gaan we zo meteen al doen met Hope You Sit Next To Me. Nou, dat is in dit geval ook het geval wat dat betreft. Ja, zo is het. Waar we even mee wil beginnen is, je bent dus 8 jaar geleden naar Maastricht verhuisd. Zo is het, ja. Woont in Scharren. Ja. Dus dat is natuurlijk een van de bekendere wijken hier in Maastricht. Ja. En had je Canfiller al voordat je hierheen kwam? Of ben je dat echt pas hier op gaan zetten? Nee, ik ben er pas hier opgezet. Ik ben ooit, mijn moeder heeft me vroeger wel verteld dat ik al aan het drummen was. Als ze mij op haar rug de trap opdroeg, was ik op haar hoofd aan het drummen. Dus ik ben als drummer begonnen, kennelijk al heel jong. Maar ik zat voor het eerst achter de drumstel op mijn 15e of zo. En rond die leeftijd ben ik ook voor het eerst in allerlei bandjes gaan spelen met ontzettend veel plezier. Maar altijd als drummer. Heb ik ook heel lang volgehouden tot we naar Maastricht gingen. En ik dus een beetje van, laten we zeggen, mijn sociale muzieknetwerk achter me liet. Okay. En toen dacht ik, nou weet je wat, ik ga het eerst eens helemaal zelf doen. En zo is Canfiller eigenlijk een beetje ontstaan. Ja, en zo heb je wel een tijd geleden ook al een eerste EP uitgebracht. Een eerste album uitgebracht. Dat was in 2023 inderdaad. Ja, dat was de eerste, ja. Vervolgens is in mei de volgende EP uitgekomen waar onder andere deze plaat op staat. Hope You Sit Next To Me. Waar we nu naar gaan luisteren. Om al meteen al eens een idee te krijgen van de muziek van Canfiller. Leuk. En dan gaan we zo meteen naar wat muziek van Stan. En natuurlijk aan jou vragen. Spannend. Bijvoorbeeld hoe jou begonnen is. Dus Hope You Sit Next To Me van Canfiller en Lucas Ner. Hope You Sit Next To Me van Canfiller. Eerste plaat dus van zijn EP. Die is in mei is uitgekomen. EP heet Stealing a Boat. En in 2023 kwam dus het album uit Reason. En je hebt dus allerlei betekenissen bij deze muziek. Wat is het dan bij deze? Laten we daarmee beginnen. Hope You Sit Next To Me is letterlijk en figuurlijk tegelijk. Het is letterlijk in die zin dat je, als je op een feestje bent of op een vergadering desnoods. En je ziet iemand, een jongen, een meisje, een man, vrouw, net waar je op valt. Je denkt, nou, ik zou het wel te gek vinden als die letterlijk naast mij zou komen zitten. En dat je dan hoopt op de voorzienigheid of op die persoon zelf, dat die dan inderdaad naast zou komen zitten. Ja, dus het is wel letterlijk, maar het is ook figuurlijk. Want je kunt naast iemand staan, toch? Je kunt ook achter iemand staan. Maar je kunt ook volgens mij gewoon naast iemand zitten.
Ja, dus het is een beetje een gevoel wat ik ermee zo wil uitdragen. Nou, ik denk dat dat wel een gevoel is waar iedereen zich wat wel eens heeft meegemaakt. Dus dat is wel leuk inderdaad. We hoorden dus net al hoe jij begonnen bent met het maken van muziek. Thomas, drummen op het hoofd van je moeder. Op het hoofd van mijn moeder, ja. Als kind af aan. Hoe is het voor jou begonnen, Stan? Was jij ook al heel vroeg met de DJ bezig? Ja, niet op mijn moeders hoofd. Ja, of van huis of zo aan die dingen draaien? Nee. Nou, het is bij mij... ik denk, ik was een jaar of 8. Ook al je een beetje die elektronische muziek kwam een beetje meer op de radio, weet je wel. Martin Garrix en zo waren wat meer bekender. Okay. Dat vond ik vet. Dus ik ben dat een beetje gaan uitzoeken. Wat is dat? Ik wilde DJ worden. Nou, mijn ouders me een keer op DJ-cursus gezet. Op je 8e wist je dat al? Dat is fantastisch. Ja, op mijn 8e dag echt. Ik vind dit vet. Ja, toen natuurlijk nog wel mindere mate. Ik ben kind. Mijn ouders dachten misschien ook wel, het is een fase. Het is zo voorbij. Ja. Dus ja, ik kreeg mijn eerste kleine draaitafeltje voor kerst. Okay. Ja, en sindsdien is het eigenlijk het draaien nooit meer... ik denk dat ik geen week meer zonder heb gezeten. Ja, uiteindelijk kwam ik er dus toch wel achter van het draaien is leuk. Maar ik wil meer, weet je wel. Ik wil groot. Ik wil eigenlijk iedereen met mijn muziek kunnen raken, soort van bijna. Dus ben ik ook begonnen met het produceren. Dat is denk ik een jaar of 6 geleden zoiets. Ja, cursus gedaan. Uiteindelijk zelfs op de Hamer Broodacademie beland. Dus dat was echt super nice in Utrecht. Ja. Daar heb ik gewoon 3 jaar lang alleen maar muziek gemaakt en mijn carrière kunnen werken. En, leuk. Ja, zo is het eigenlijk een beetje gaan rollen. Ja, en nou maak ik eigenlijk bijna alleen maar muziek. Ja, inderdaad. En wat ik dan toch wel merkwaardig vind daar, of merkwaardig, dat klinkt zo negatief, maar in de zin van, als je nu op Spotify kijkt onder jouw naam, staat er nog niet zo heel veel. Maar volgens mij ben jij meer een DJ die gewoon op plekken gaat draaien. Je hebt net voor de uitzending zei je al, ik heb gewoon eens een hele nacht, gewoon 6 uur lang ergens ineens straks gedraaid. Ja. Maar dat doe je wel echt heel erg veel. Ik denk veel meer dan alle andere DJ's die er dan gezeten hebben, maar wel die dan wel meer online hadden staan. Dus het is maar een beetje welke kant je kiest dan. Ja, het is ook maar een beetje waar je een soort van bent begonnen. Ik ken heel veel mensen die vooral met het produceren zijn begonnen en uiteindelijk zijn gaan draaien. Ik heb weinig mensen gehoord die het eigenlijk een beetje meer zijn gaan draaien dan eerder zijn gaan draaien dan gaan produceren. Ja. Dus het is meer van mensen die zien, oké, ik produceer, ik heb muziek staan, ik heb een paar miljoen streams, maar ik draai niet, dus kom ik nergens. Terwijl ik dan dacht van oké, ik draai nu en ik sta er wel op plekken, maar ik wil eigenlijk op grotere plekken staan, dus laat ik maar gaan produceren. Nou, maar je hebt online toch best wel een following. En dus je hebt een basis er wel voor staan nu dat die nieuwe muziek gaat komen. Ja. Daar heb je de basis wel al staan. Dus dat is in elk geval goed. Dus stapjes bij stapje, beetje bij beetje, kom je er dan ook wel. En dat is alleen maar goed natuurlijk. Zometeen gaan we nog ook een teaser van jouw nieuwe platen beluisteren. Maar eerst gaan we luisteren naar Braxton Keith en Little Bit by Little Bit en Lucas Net. Same, drowning in a constant rain. Started on the day she walked away. I think I found a remedy to wash away her memory. A top shelf shot by shot, I kill the pain. I see her fade away, little bit by little bit. More and I might forget her. Bless my heart that got tired of hurting. Doctor, bartender, your meds are working. Little bit by little bit I'm moving along with more than a little bit of something strong. I still think about her, but I'm drinking to quit. Sip by sip, little bit by little bit. Feel I fit in here, a sad song, neon atmosphere. These bar stools feel more like home. I'm getting used to all of this, being alone. Little bit by little bit I'm getting better. Little bit more and I might forget her. Bless my heart that got tired of hurting. Doctor, bartender, your meds are working. By little bit I'm moving along with more than a little bit of something strong. I still think about her, but I'm drinking to quit. Sip by sip, little bit by little bit. Tables turning,
Ja, stapjes zetten. Dat was natuurlijk de clue naar deze plaat. Braxton Keith in Lucas en Air op RTV Maastricht. We gaan een volgende stap zetten richting de plaat van Canfiller. Ja, ik heb gewoon de volgorde van de nieuwste EP aangehouden die in mei is aangekomen, Thomas. Snailtapper heb ik klaarstaan. Nou, ook daar ongetwijfeld een eigen betekenis bij. Ja, zal ik jou vertellen of je dat straks pas zeggen? Ja, dat pakken we zo meteen even op. Maar waar ik eerst dan op verder wil gaan is, je gaf net al aan, van, toen je vroeger de passie voor muziek was er al heel erg vroeg. Ja, zeker. Op een gegeven moment dan verhuis je 8 jaar geleden naar Maastricht. Maar wanneer kwam dat moment dat ik dacht van ja, ik ben met muziek bezig, ik heb nummers op de plank liggen. Dat wil ik ook echt gaan uitbrengen onder een artiestennaam, wat dan Canfiller is. Ja, nou weet je, in principe zou ik er misschien nog wel vrede mee hebben om muziek alleen voor mezelf te maken. Maar wat ik inmiddels heb ervaren, omdat er inmiddels best een aantal mensen naar luisteren, is hoe bijzonder ik het vind dat er mensen zijn die ik helemaal niet ken, die ik nog nooit heb gesproken, die ik waarschijnlijk ook nooit zal zien, die naar mijn muziek luisteren en die het zelfs opslaan om het daarna nog een keer te gaan luisteren. En dat is zo'n bijzonder gevoel. Ik vind het echt prachtig. Dus alleen om die reden zou ik het dan met de buitenwereld willen gaan delen. Mm-hmm. En het is ook, ik ben er ook gewoon trots op dat ik dit heb gemaakt. En ben ik dus ook gewoon heel benieuwd wat anderen ervan vinden. Ja. Dus dat zijn eigenlijk denk ik wel de belangrijkste redenen dat ik het gewoon op Spotify heb gezet en al die andere streamingsdiensten die er zijn. Maar wist je dat dan van tevoren dat daar reacties op zouden gaan komen? Want dan moet dan toch op een gegeven moment een stap gaan zetten van ik ga het op Spotify zetten. Ik heb natuurlijk wel wat muzikanten in mijn vriendenkring zitten. Weet je, en dan maak ik een keer een boundje en dan geef ik aan die gasten en zeg ik, joh, wat vind je ervan? Denk je dat dit wat zou kunnen worden? En dan geven ze soms echt snoeiharde feedback, maar dat is ook gaaf. Maar op een gegeven moment dacht ik, nou, volgens mij is het nu wel goed genoeg om het eens aan de wereld te gaan laten horen. Oké. Dus je moet ook niet te perfectionistisch blijven. Nee, ja, dat is waar. Ja. Ja. Ik denk dat dat ook wel is waar veel artiesten die hier langskomen mee zitten. Dat ze iets te perfectionistisch zijn en dat ze dat dan niet eruit willen gooien. En als je je eentje werkt zoals ik doe, dan is er niemand die tegen je zegt, nu is het goed genoeg en nu is het klaar. Dat moet je allemaal tegen jezelf zeggen. En dat is inderdaad soms best lastig, ja. Hoe kwam dan Canfiller als naam? Daar heb ik heel lang naar gezocht en ik had een paar onwijs gave namen bedacht. En dan ga je zoeken of ze al bestaan. Bestaat al. Nog een gave naam. Bestaat ook al. En op een gegeven moment zei iemand, volgens mij thuis iets tegen mij, en ik verstond dat verkeerd en ik hoorde Canfiller en ik... maar dat zei die persoon helemaal niet, maar dat hoorde ik. Dacht ik, nou, dit zijn cans, weet je wel. Ja. Hoofdtelefoon. En die vul ik met geluid, dus dat leek bijna een hele natuurlijke. Oké. Wat je normaal, zo'n draadje en dan zo'n... Dit zijn cans. Hoofdtelefoon is cans. En volgens mij wordt, ik weet het niet precies, misschien weet jij dat wel. Volgens mij wordt 80% van de muziek inmiddels geluisterd op hoofdtelefoon. Oortjes, earbuds, op dit soort dingen. Moet even live effect checken, dat weet ik niet in mijn hoofd. Ja, nou, nee, het zal wel denk ik. Echt ontzettend veel. Dus ik dacht, nou, volgens mij... Dat is een naam die past, dacht ik. Ja. Oké, helder. En Thomas Verluijn is niet een naam die internationaal lekker backt. Dus ik dacht, nou, ook op die reden moet ik eens een keer wat anders verzinnen. Zeker. Ik vind het origineel bedacht wat dat betreft. Ja, ook jij hebt een beetje moeten spelen met je echte naam misschien om tot Stanley Redex te komen, Stan? Ja. Mijn echte naam is natuurlijk Stan Rademakers. Ja. Dus ik heb het ooit met een vriend bedacht. Ik dacht zelfs via die... ooit zo'n Martin Garrix-site van Arjen Lubach geweest of zo. Heel cliché, hebben heel veel mensen gedaan. Maar ik heb het eigenlijk nooit meer veranderd. Omdat het toch, het klinkt vet. Het is er, Ik vind het wel echt een DJ-naam, ja. Dus ik vind het wel zo'n rijtje armen van buren. Martin Veller, Martin Garrix, Stanley Redex. Ik vind het wel passen daarbij. We gaan Snailtapper instarten van Canfiller. Die loopt nu in de achtergrond. En dan gaan we zo meteen naar de uitleg van die plaat luisteren. En dan ook naar wat muziek van Stanley zelf luisteren. Want hij heeft, ondanks dat hij niet heel veel online heeft staan, toch wel wat. En nog een teaser meegenomen. Dat is zo meteen. Eerst dus Snailtapper in Lucas en Air. En heb je vragen aan de heren hier aan tafel, geef dat vooral door. Ja, via WhatsApp 06 13 04 8885. Of laat een comment achter via Facebook, YouTube en Instagram, waar we ook live zijn. Maar het makkelijkste is via WhatsApp, dan komt hij meteen binnen. Dus stuur ze vooral door aan Stan en Thomas.
Ken Fernandes met Sneeuwtapper hier in Lucas Nair op RTV Maastricht. Zijn tweede plaat. Ja, wat is hier de toelichting bij, Thomas? Die ga ik uitleggen. Een sneltapper is iemand die voordat hij een slag verplaatst, omdat die slag zijn geliefde sla of plantjes bedrijft, even voorzichtig op het huisje tikt zo. Tik, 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 heel voorzichtig. En dat zorgt ervoor dat die slag zich in zijn huisje terugtrekt. Of in ieder geval zo'n plakkerige grip met de ondergrond verbreekt, zodat hij niet uit elkaar scheurt als je hem optilt. Ja. En dat vond ik een mooie metafoor. Okay. Als je verplaats je nou eens in iemand anders een situatie of in iemand anders een problemen voordat je actie onderneemt of voordat je oordeelt. Dus eerst even tikken. Eerst even tikken, eerst eventjes in gesprek gaan en dan pas... Hoe kom je daarop als je zo'n plaat af hebt dat je denkt van oké, dit heb ik, dat gevoel heb ik. Nou ja, het is gek genoeg... dat geldt zowel voor de vorige plaat als voor Sneeuwtapper hoor ik dat dan ook in de muziek. Een beetje zo'n ontwikkeling van, er komt iemand aan, daar wil ik graag naast zitten. En dan wordt het, gaat het lukken? Ja, het gaat lukken. En dan opent de muziek zich weer zo. En met Sneeuwtapper heb ik dat ook een beetje. Maar om eerlijk te zijn, die termen kom ik dan op het internet tegen. En denk ik, ja, dat past gewoon. Weet je wel? Dus meer toeval eigenlijk. Ja, dus die schrijf ik dan op en die onthoud ik tot de muziek voorbij komt. Want ik dacht, nou, daar past die bij. Dus ja, zo gaat het een beetje. Ik vind het wel leuk hoe dat proces gaat. En Stan en ik zijn niet de enigen die zich dat afvragen. Want we krijgen al een vraag binnen van Judith. En zij vraag voor Thomas. Wat is het beginpunt als je componeert? Dus dat sluit wel goed aan op wat je nu beschrijft, denk ik. Begint het met een ritme? Begint het met een melodietje of een gevoel? Wat een leuke vraag. Nou, misschien, als iedereen het goed vindt, kunnen we met het antwoord op die vraag wachten tot het 2e uur. Want dan ga ik, als het allemaal lukt, we moeten even kijken hoe dat audiotechnisch opgelost gaat worden. Maar dan ga ik een liedje van mij, volgens mij wordt het Sneeuwtapper, ga ik laagje voor laagje opbouwen. Zodat je kan horen wat er eigenlijk allemaal in zit en hoe dat werkt en zo. Ja. En dan kan ik, terwijl ik dat doe, kan ik misschien vertellen wat er eerst was en waarom ik keuzes heb gemaakt die ik heb gemaakt. Klinkt goed. Is dat inderdaad een idee? Ja, dan stellen we hem even uit naar het 2e uur, maar dan komt dat antwoord op die vraag. Lieve Judith, die ga ik zeker beantwoorden. Ja, en als er nog andere vragen zijn zoals Judith die heeft, stuur ze vooral door. In elk geval leuk dat dat gedaan is, dat ze mee aan het kijken en het luisteren is. Maar voor nu gaan we even door naar een teaser. Namelijk die van Stanley, Follow Me, de teaser van de plaat die volgende week uitkomt. Yes, volgende week vrijdag. En kun je hem even toelichten? We gaan 36 seconden van deze plaat alvast beluisteren. Ja, we gaan... het is eigenlijk een plaat dat... ik heb hem lang liggen. Veel mee gedaan, veel over nagedacht van wat wil ik er nou mee. En uiteindelijk, ik heb dus inderdaad wel al aangekondigd met wie die samen is. Hij is namelijk samen met Amanda Lepore. Zij is echt best wel groot in New York, komt uit Amerika. Is eigenlijk een soort van heel, bijna overdreven typetje of zo. En zo heeft mijn manager is er eigenlijk op die manier bijgekomen. Van, ik hoor haar hierop en zodoende. Maar je hoort haar nu nog niet op deze plaat. Dus dat moeten mensen nog maar even afwachten tot volgende week vrijdag. Maar dit is wel wat meer naar jouw stijl. Ja, dit is wel meer naar mijn stijl. Ja. Ik heb uiteindelijk dus ervoor gekozen om toch een soort van in die iets donkerdere, hardere house, tech house eigenlijk te blijven. Meer een beetje dat Amerikaanse. Waar dat nu echt heel erg groot is. Oké. Dus ook met een Amerikaanse artiest. Dus het komt ook wel weer mooi uit. Ja, dus die muziek die je in de toekomst gaat maken, dat gaat meer hierop lijken. Ja, precies. Waaronder deze platen. Ja, dus. Juist. Helemaal goed. En dat is dan 36 seconden wat we daarvan gaan luisteren. Daarachteraan plak ik Never Gonna Be. En dat is de plaat die je samen met Martin Feller hebt gemaakt. En nadat we die beluisterd hebben, moeten we dan nog maar eens even terugblikken op hoe dat proces ging. Maar hier dus de teaser. Taking the lead like 1, 2, 3. I can move, I can groove, come up, follow me. I'm taking the lead, yeah, that's right, I'm queen. If you know what's good, come up, follow me. Cause it's about to go down. If you wanna make your highness proud, I'm taking the lead like 1, 2, 3. Come and follow me. Come and follow me. Taking the lead like 1, 2, 3. Come and follow me. Lucas on air. Lucas Le Jeune. Gonna be this
Ja, Never Gonna Be dus van Stanley Radix, maar ook van Yes. Martin Feller en dan ook nog eens Danique Paffer erbij. Flinke samenwerking wat dat destijds was. Daarvoor dus de teaser van de plaat die volgende week uitkomt. En die kant, wat duistere, daar ga je wat meer naartoe in de toekomst, hebben we net gehoord. Yes. Maar toch nog even terugblikken op Never Gonna Be, op deze samenwerking. Want ja, ik vind het gewoon een hele goede plaat. Ja, dankjewel. Maar dankjewel. jij maakt een beetje de indruk dat je iets hebt van, ja, ik wil er niet meer zoveel mee te maken hebben. Nee, dat helemaal niet. Ik ben er zeker trots op. Het Oké. is gewoon... maar het is gewoon inderdaad, ja, het is toch een soort... zoals ik al zei, ik maakte toen gewoon heel veel muziek. Ik ging echt van het een naar het ander. En het was bijna alsof je een soort... Ja, niet wist wat ik eigenlijk echt wilde gaan doen. Ja. En sowieso, het is altijd leuk om met Martijn samen te werken. En sowieso een shout-out naar hem, want Martijn heeft me ook wel heel erg leren produceren, moet ik zeggen. Mhm. Dus uiteindelijk is dit er eigenlijk uitgekomen. Het is echt niet dat ik er niet trots op ben of eigenlijk niks meer mee te maken heb. Want ik ben er zeker nog steeds helemaal achter deze track en ik vond het echt super leuk. Maar het is uiteindelijk gewoon een keuze dat ik toch zo lang niks meer heb uitgebracht. Omdat ik toch één kant wilde kiezen, niet maar van alles wilde gaan uitbrengen. Mhm. En daarom dus ja, dan nu een iets donkerdere kant eigenlijk opgaan. Ja. En toen je dus met Martin Feller dit samenwerkte, oké, je hebt dus nu daardoor wel je stijl gevonden. Maar je hebt het, neem ik aan, ook muzikaal, het schrijven, het maken, ook wel wat van geleerd, neem ik aan. Ja, zeker. Deze Vooral, plaat maken. Ja, zeker, maar vooral in die periode, toen was ik heel erg aan het leren. Nu nog steeds trouwens geleerd in principe, elke dag bij, vooral in de muziek. Nooit uitgeleerd. Nee, precies. Dus, maar het was inderdaad wel een periode dat ik, voor mij gewoon nog iets minder kon produceren. Weet je wel, net volgens mij het tweede jaar aan mijn Broodacademie of zo. Dus ja, maar het hele proces eraan, daar leer je ook van heel veel van. En vooral van met andere mensen samenwerken, dat is toch wel de dingen dat ik eigenlijk toch het meest van leer uiteindelijk. Wat is de grootste les die je aan deze samenwerking met Martin hebt overgehouden? Ik denk dat ook wel vooral, want we hebben deze vocals dus opgenomen met die Danique Paffer. En dat was dus inderdaad wel het hele proces van hoe ga je dat schrijven, hoe ga je dat opnemen, daar eigenlijk, dat stukje. Oké, Ja. dus de vocals, de uitdaging. Ja, precies, erin. ja, Nou, ja, dat moeten we ja, dan maar eens oppakken, misschien ook met, Nee, joh. met Thomas erbij. Vocals gewoon niet doen, dat is wel makkelijk. Ja, zoals Thomas. Maar waarom doe jij geen Thomas vocals dat doet. dan? Ja, omdat ik daar was ik... Maak er een cliffhanger van, Ja, ik Thomas. maak er Goed, wel. ja, denk er nog even over na. Gaan we eerst even luisteren naar Ella Langley. En dan mag Thomas even te stand zo meteen nog een keer die vraag gaan stellen hier in Lucas Nair op RTV Maastricht. Don't ask if I'm doing alright. Can we skip all the talking, baby? And don't try to find the right thing to say, 'cause the words ain't working on me lately. Tears just fall on a hardwood floor. Gonna wonder why, gonna wonder what for. Don't ask if I'm doing alright. Can we skip all the talking, baby? Just let me, just let me, just let me be broken. Just let me, just let me, just let me be broken. Yeah. One night, baby, just one night. Let me feel everything that I'm feeling, and if it's alright, I'ma let it all out. I'ma let it all out tonight. So just let me, just let me, just let me be broken. Just let me, just let me, just let me be broken. You and me in the dark, just keep holding me tight while I'm falling apart, baby, just for tonight. Let me be broken. Whoa. Yeah, you and me in the dark, just keep holding me tight while I'm falling apart, baby, just for tonight. Just let me, just let me, just let me be broken. Just let me, just let me, just let me be broken. Oh, don't ask if I'm doing alright, baby, just let go, just for one night. Just let me, just let me, just let me be broken. Just let me, just let me, just let me be broken. Just let me, just let me, just let me be broken. Broken van Ella Langley en Lucas Nair
op RTV Maastricht. Ja, cliffhanger dus stand ik allemaal verder, waar we gebleven zijn. Wij praten veel te veel, ook tussen liedjes door. Want ik had natuurlijk stiekem willen nadenken over een antwoord op jouw vraag. Dat heb ik nou niet kunnen doen. Dus dan moet ik hem maar gewoon recht uit mijn hart antwoorden. Misschien was dat wel bewust van Stan. Ja, zou kunnen. Nou, het komt omdat ik zelf ben ik drummer van origine. En ik heb mezelf aangeleerd om een beetje gitaar, een beetje toetsen. Maar ik ben in principe geen zanger. Dus daarom zit er, zeker op de eerste LP, zat er geen zang bij. Tijdens het maken van deze tweede begon het wel een beetje te kriebelen. Toen dacht ik, nou, misschien is het toch wel eens een keer gaaf om dat te doen. Maar toen zat ik er al zo over in dat ik het gewoon heb afgemaakt zoals het was. Maar als we nog aan mijn teaser toekomen, daar zit zang in. Oh, oké. Oh, cool. En je had het over collabs. Dat gaaf is om te doen. Ja. En dat ben ik heel erg met je eens. Want die nieuwere muziek waar vocals bij zitten. Dat doe ik samen met Patrick, vriend van mij die in Heemskerk woont. Klereneind hier vandaan. Maar goed, online, weet je wel, gaat alles makkelijk. En samen met hem heb ik een aantal liedjes gemaakt. En daar zit wel zang bij. Oh, cool. Dus leuk. Net als jij, je blijft je ontwikkelen en veranderen. En kijken wat wel en niet en beter en slechter bij je past. Ja. Maar ik denk daarbij dat misschien ook wel de doorliggende gedachte, of misschien doorliggende conclusie is ook van, het hoeft niet zo heel lastig te zijn, de vocals, toch? Nee, zeker niet. Nee. Ja, hoe pak jij het verder aan? Want jij bent natuurlijk ook DJ en gaat dus nog meer muziek uitbrengen. Niet alleen Follow Me en Never Gonna Be, wat we net gehoord hebben. Maar als DJ, moet je daar wel, is dat wel iets wat je tactisch moet aanpakken? Ja, vooral zeg maar inderdaad, als je het meer op het DJ richt, weet je, wat kennen mensen. Dus daar maak ik bijvoorbeeld wel platen en dan zet ik daar gewoon bekende vocalen overheen. Maar als ik inderdaad gewoon muziek maak, dan verschilt het wel heel erg of ik ga zelf met iemand zitten en dan vaak schrijft die dan en zingt die in. Maar vaak is het ook van, ik probeer dan platen uit te sturen en dan is het van, dat was ook een beetje bij die Amanda Lepore van, ik heb er eigenlijk verder niks bij verteld of zo. Ik heb het gestuurd zoals het was en daar heeft zij iets overheen gezongen. Ja, precies. Ja. Dus eigenlijk stuur je dan een plaat zoals Thomas heeft, gewoon alleen... gewoon naar iemand toe. Ja, idee. Gewoon zeggen, doe maar iets mee. Wat je dus kunt doen is, jij hebt de platen toch al, en dan gewoon naar een zanger toe sturen. En dus zeggen van, alleen is jouw muziek misschien gemaakt met in het achterhoofd dat er ruimte moet zijn voor vocals. Ja, vaak wel. In het frequentiegebied en ritmisch en zo. Ja. En mijn liedjes zijn in principe niet... gemaakt om dus dat is een beetje technische details, zeg maar. Maar zo kun je misschien in de toekomst dus aanpakken. Nou, zeker. Of je gebruikt samples, in principe. Daar kun je ook nog heel veel mee. We gaan in elk geval wel nog luisteren naar Sap Interlude, als ik het goed zeg, Thomas. Yes. Een plaatje van ongeveer 1,5 minuut zoiets, waar we dus ook alweer een volgende impressie gaan krijgen van Ken Federer en zometeen de uitleg van erop. Ja, ik moet nog eigenlijk zeggen, voor je begint... Ja, we zullen hem eerst draaien en dan hebben we daarna de uitleg. Kom goed. Ik vind het ook iets wat eigenlijk een soort in een computerspel zou kunnen, Thomas. Nou, ik begrijp precies wat je bedoelt. En als er een computerspel maker toevallig luistert, give me a call. Ja, inderdaad. Maar je wilde er nog graag wat bij uitleggen. Dus bij deze. Ik wil tegen jou zeggen, normaal gesproken praten DJ's natuurlijk het intro vol tot de vocals beginnen. Maar ik zit hier niet in, dus ik dacht, ik moet jou stoppen, want de mensen moeten het wel goed kunnen horen natuurlijk. Ja, dat is een beetje de truc wat radio natuurlijk altijd wil doen. Ja, zo is maar het. wat ik eigenlijk ook dan wel leuk vind aan deze muziek, juist doordat het geen vocals heeft, waar we het net al ook met Stan dus over hadden en zo, is dat je het wel lekker geleidelijk over kunt laten lopen. Ja, dus je kunt hem al instarten en je hebt eigenlijk staat niet onder de druk en je kunt hem gewoon dus het heeft ook wel wat tegelijkertijd. Dat is ook zo, Maar alle soorten muziek zijn welkom bij Lucas Neer, dat zeg ik altijd. En het is alleen maar leuk natuurlijk om de verhalen erachter te horen. Maar dan vind ik het wel toch opvallend dat je dan
qua betekenissen doet het niet af aan... Deze is wel beperkt hoor. Deze titel heb ik gejat. Oké. Van een artiest, James Arthur. Daar is mijn oudste zoon groot fan van. En Interlude is een beetje een soort van tussenspel of zo. En dit is maar een kort nummer. Even bezinning tussen de voorkant en de achterkant. En dan gaan we weer verder met de rest. Dus Interlude, SAB staat voor Stealing a Boat, de titel. Dus SAB Interlude is gewoon een tussenstukje. Dus de titel betekent verder niks. Die is gewoon gejat. Ja, het was even wat praktisch dus. Maar dat is alleen maar goed om het dan toch wel even over die EP te hebben. En misschien ook wel Reason, het album zelf. Dus in 2023 kwam je met een album. Daar stonden 7 nummers op. Nu in 2026 dus ietsjes... 5 stuks. Iets minder dan 3 jaar later. Dus met 5 stuks gekomen. Ja, natuurlijk. Nu zijn we aan het luisteren naar nummers van Stealing a Boat tot dusver gehoord. Zit er verschil tussen wat er toen in 2023 op dat album staat en deze? Ja, mijn leven is natuurlijk nu anders dan dat het toen was. En ik denk dat je dat terug hoort in de muziek. Ik denk dat dat niet anders kan. En net als bij jou, Stan, heb ik ook een ontwikkeling doorgemaakt in mijn produceerkwaliteiten. En nu kan ik dingen die ik toen niet kon. Mm-hmm. Dus ja... Ik denk zelf dat het net een tikje professioneler hopelijk klinkt. Ja. Oké. Ja. En wat ik daar dan ook wel opvallend bij vond... is dat ik je online zag schrijven dat je zei van... Ja, er moesten weer eens wat nummers uit. Zo van, ik moet me weer eens laten horen of zo. Als ik dat liedje spoor voor spoor ga opbouwen zometeen... dan ga ik ook ergens zeggen dat soms hoor ik dingen in mijn hoofd... en die moeten dan gewoon naar buiten. En soms breng ik ze naar buiten en dan leg ik ze vast en denk ik nee, dit is het toch niet. En soms doe ik dat en dan is het helemaal te gek. Dus het hangt er ook... Het is verder een beetje afhankelijk ook van hoe ik me voel misschien. Of van sfeer of van... maar soms, ik hoor dingen in mijn hoofd en die moet ik dan gewoon vastleggen. Nou, uiteindelijk komt het daarop neer. Een muzikale gedachte dan. Heb jij dat ook wel eens zo dat je af en toe eens iets op de synthesizer speelt of iets dergelijks? Nou, het is vaak gewoon... bij mij komt het oprecht vaak gewoon zo uit het niets. Of als ik zelf muziek aan het luisteren ben of aan het draaien ben... dan krijg ik vaak nog wel de meeste ideeën, de meeste inspiratie. Ligt ook wel heel erg per dag eraan dan bij mij hoor. Want soms denk ik, weet je, ik heb nu een paar uur niks te doen. Want ik hoef even niet te studeren, ik heb even niks te doen. Ik ga even wat muziek maken en dan ga ik er zitten. En dan denk ik van en nu? Zeg maar, ja. Dus het is ook wel vaak op de meest random moment. Bijvoorbeeld gisteravond nog dat ik in één keer dacht van ik heb gewoon iets in mijn hoofd en dat moet ik nu fixen. Of aan een plaat waar ik aan bezig ben, dat ik dat even laat liggen. Of zeg het in je telefoon, heb je het, weet je wel, als een soort schets of zo. Opschrijven, vaak. Ja.
Lucas on Air. Every time June switches to July, I think of Sixers by the side of old Hogan Street. We haven't talked since you got the call, wonder if it all's going right out at UT. When you were mine, felt like a leather jacket, Elvis in his prime. The day you left felt like the day the music died. Don't know how our history is written in your mind, but in mine it's Marlboro red, white line at midnight blue. Your mama's Honda, my Americana. 2 a.m. come home with your perfume all on my collar. Dolce & Gabbana in parking lots, cooling them tires off when I couldn't keep my hands on 10 and 2. Fast cars, heartbreak, good girls don't stay longer than the summer. My Americana was you. Those days of gold, you hanging off my shoulder, and when it got cold at the Watertown Drive-In, we used to shine like a Super 8 sign, but we only burned right that high that time. When Marlboro red, white line at midnight blue. Your mama's Honda, my Americana. 2 a.m. come home with your perfume all on my collar. Dolce & Gabbana in parking lots, cooling them tires off when I couldn't keep my hands on 10 and 2. Fast cars, heartbreak, good girls don't stay longer than the summer. My Americana was you. My Americana was you. When you were mine, felt like a leather jacket, Elvis in his prime. The day you left felt like the day the music died. Don't know how our history is written in your mind, but in mine it's Marlboro red, white line at midnight blue. Your mama's Honda, my Americana. 2 a.m. come home with your perfume all on my collar. Dolce & Gabbana in parking lots, cooling them tires off when I couldn't keep my hands on 10 and 2. Fast cars, heartbreak, good girls don't stay longer than the summer. My Americana was you. My Americana was you. My Americana van Tyler Braden en daarvoor Kelly Clark met Florida on My Mind in het eerste uur van Lucas Neer op Echt TV Maastricht. We gaan er zometeen nog een uurtje tegenaan, maar eerst gaan we even richting het nieuws van 8 uur. Maar ik hoop dat jullie een beetje tot dusver leuk vinden. Zeker, zeker. Ja, Gezellig. dat is goed te horen. Jij had er zelfs nog wat voor af gezegd, Thomas, zo enthousiast was je Ja, weer. dat klopt, ja. Ook zijn, concert dus, vanavond. Ja. Nou, normaal gesproken zeggen ze mij af, dus ja, dat is wel... Ja, moet je nagaan. ik voel me wel heel erg vereerd voor dat je dat Nee, deed. ik vind in het elk geval. fantastisch. Wat jij doet voor de lokale popmuziek, echt geweldig. Dus, Ja, nou ja, petje goed, af. blijven we het gewoon doen. En misschien dat ik daarbij dan even moet herhalen dat ik het dit jaar tot en met 28 augustus blijf doen. Daarna moet ik een half jaar stage gaan lopen voor mijn opleiding. Wat? En ben ik dan in 12 februari weer terug. Dat heb ik al eens eerder moeten doen met het programma helaas. Toen heb ik een half jaar stage gelopen in Amsterdam. In dit geval ga ik een half jaar stage lopen in Keulen. Komt er een vervanger of is het gewoon het programma even niet? Wat we dan gaan doen is herhalingen uitzenden in podcastvorm. Dus wat ik dan doe is dan knip ik de platen er even uit. Dus dan alleen het gepraat. Maar daarmee heb je wel 1 uitzending in het eerste uur, andere uitzending in het tweede uur. Zo leuk. Tot we wel nog steeds de herhalingen hebben. Maar zodat je ook wel nog natuurlijk op vrijdagavond kunt terugluisteren. Want misschien is er een show die je dan net gemist hebt. Of dat je het wat sneller mee kunt krijgen, zeg maar. Dus, en de vaste items blijven er dan overigens ook gewoon in de plaat van de maand enzovoort. Daar gaan we zo meteen ook nog op terugkomen. Maar terechte vraag, Thomas, wat dat betreft. Het is alleen maar goed dat je dat hebt gevraagd. En we hebben natuurlijk net al een vraag binnengekregen van Judith. Die gaat Thomas nog beantwoorden zometeen in het tweede uur. Want daar gaat een soort
live demonstratie geven hier. Dat is ook wel leuk. Hebben we ook nog niet echt gehad. Want je ziet zijn laptop liggen trouwens op tafel. Voor de mensen die thuis meekijken. Maar als jij nog een vraag hebt aan Stan of aan Thomas hier aan tafel, stuur die vooral door via 06 13 04 8885 op WhatsApp. Daar gaat het snelst, maar je kunt het ook doen via Facebook, YouTube en Instagram. Waar we ook live mee zijn op Lucas On Air. Maar hoop ik zometeen in de tweede uur nog wat vragen van jullie door te kunnen geven. Voor nu gaan we dus even door naar het nieuws van 8 uur. Tot zo. Vanuit de hoofdstad van Limburg is dit RTV Maastricht. Met nu het nieuws van 8 uur. Dit is Ewald van Liemt met het radionieuws. In Duitsland protesteerden vandaag duizenden werknemers van Mercedes-Benz tegen de geplande bezuinigingen bij de autofabrikant. Door die bezuinigingen moet het personeel onder meer langer werken tegen hetzelfde salaris en worden bepaalde activiteiten naar het buitenland verplaatst. De demonstratie was ook gericht tegen het grote banenverlies in de gehele Duitse auto-industrie. De vakbond in die sector heeft al gewaarschuwd voor een hete zomer met veel acties in de autobranche. Mensen die permanent in een vakantiehuisje wonen worden voorlopig niet meer uitgezet. Het kabinet heeft daar afspraken over gemaakt met de gemeente vanwege de woningnood. Gemeenten moeten die bewoners nu met rust laten of vervangende woonruimte aanbieden. Tegelijk werkt het kabinet aan regels om geschikte vakantieparken om te vormen tot woonwijken. Maar de kwaliteit van de huisjes verschilt enorm. Bewoners kunnen nu alleen nog bij ernstige misstanden, zoals criminaliteit, worden weggestuurd. Door een grote bosbrand aan de Spaanse Costa Brava zijn de inwoners van meerdere plaatsen opgeroepen om binnen te blijven. De brand heeft nu volgens de autoriteiten al zo'n 750 hectare natuur verwoest. Door de harde wind breidt het vuur zich snel uit in de kuststrook van de Middellandse Zee en is het blussen ervan lastig. Wegen zijn afgesloten en de Catalaanse regering heeft extra hulp gevraagd aan de militaire noodhulpdienst. Naar de oorzaak van de brand in Spanje wordt nog onderzoek gedaan. En het kabinet gaat 3300 mensen compenseren die ten onrechte een boete kregen voor het niet op tijd afronden van hun inburgeringscursus. Daarvoor trekt minister Aartsen 9 miljoen euro uit. De herstelregeling volgt op uitspraken van de hoogste bestuursrechter. Die oordeelde dat de boetes en de teruggevorderde leningen in strijd waren met Europese regels. Voortaan mogen gemeenten alleen nog per individueel geval een boete opleggen, maar dan moeten ze die wel goed onderbouwd hebben. Het weer droog met vannacht kans op wat lichte regen in het Waddengebied. Het is dan 8 tot zo'n 17 graden bij een zwakke aan de kust matige zuidwestenwind. Morgen krijgen we zon in het zuiden en wolken in het noorden bij 20 tot 27 graden. Tot zover het radionieuws. De ster van de stad altijd dichtbij. RTV Maastricht. Je luistert naar Lucas On Air. In my t-shirt, in my ride, running circles in my mind. Couple billion in the world, baby, you're the only girl in mine. You took the single out of my life. Now I can't wait to see you tonight. In my CJC, messing with my rear view. No, I don't feel like me, girl, if I ain't got you. In my t-shirt, in my ride, running circles in my mind. Couple billion in the world, baby, you're the only girl. In that picture in my pocket, on my cell phone when I lock it, it's all you, no lie, baby, you're the only girl in mine. Now there ain't nothing I want to myself. If it's up to me, there'd never be nobody else. In that blue beach chair by my side in the sun, don't even wanna be there, girl, if you ain't the one. In my t-shirt, in my ride, running circles in my mind. Couple billion in the world, baby, you're the only girl. In that picture in my pocket, on my cell phone when I lock it, it's all you, no lie, baby, you're the only girl. In my head when I'm dreaming, in my Friday every weekend, all my days, my nights, baby, you're the only girl in mine. Yeah, you're the only girl in mine. You took the single out of my life. Now, girl, you always be the only one I wanna see. Up in my t-shirt, in my ride, running circles in my mind. Couple billion in the world, baby, you're the only girl. In that picture in my pocket, on my cell phone when I lock
it, it's all you. No lie, baby, you're the only girl in mine. You're the only girl in mine. Yeah, you're the only girl in mine. Family in het tweede uur van Lucas on Air op RTV Maastricht. Van harte welkom terug naar het nieuws van 8 uur. Maar we gaan er nog een uurtje tegenaan voordat het weekend alweer er is. Met Thomas en Stan, die al hele eerste uur te gast zijn in Lucas on Air. Onder de namen Ken Fidder en Stanley Redax. Dat zijn de artiestennamen. Maar alle twee soort IDM muziek, hoewel dat heel erg algemeen is. Maar wel veel elektronische klanken erin. Dat mag duidelijk zijn. Cyberpunk wel stoerder klinken. Cyberpunk, ja, vind ik ook wel stoerder klinken inderdaad. Dus laten we dat dan bij jou erop drukken in elk geval. Maar Stanley, jij bent een DJ. Hebben we je onder andere leren kennen via Martin Veller, die al vaker te gast is geweest in Lucas on Air. Ja. Heb jij ook mee samengewerkt. Klopt. Maar je hebt online nog niet zoveel nummers online staan. Maar dat komt voornamelijk omdat je heel veel op het podium staat eigenlijk te draaien. Ja. Echt heel veel. Ja. Wat is heel veel? Hoe vaak doe je het? Ik heb sowieso mijn vaste plekjes in Amsterdam. Waar ik draai. De Bar 27 is bijvoorbeeld een luxe cocktailbar in de meest dure luxe hotel eigenlijk van Nederland. Op de Dam. En daarnaast draai ik vast, vind ik de vetste locatie waar ik draai, in de Escape. Kennen mensen misschien wel, misschien van vroeger nog. Op het Rembrandtplein, de grootste club van Nederland. En daar mag ik nu ook 1 keer in de 2 maanden afsluiten. Dus dat is echt wel een heel groot privilege die ik heb. Super. Ja, dat is echt heel vet. Maar dat doe je dus echt wel regelmatig dan? Ja, zeker. Niet alleen daar, maar de rest van de wereld zelfs? Ik ben vorig jaar zomer op Ibiza geweest. Daar Ibiza Global Radio en Sonica Radio, de 2 grootste radiostations daar gedaan. Dat is een place to be toch, Ibiza? Ja, vooral in mijn muziek. Ja, dat bedoel ik. Ja. En Es Paradis, een club, misschien wel bekend, ook een van de grotere clubs op Ibiza. Daarnaast in Oostenrijk, Dutch Week afgelopen maart. En verder nog heel veel plekken in Nederland. Denk aan Park City Live, dat morgen weer begint. Solar, Groove Garden, Nieuwe nog. Noem ze maar op wat dat betreft. Dus je bent heel erg druk. Maar hoe regel je dat dan allemaal? Want is dat dan... Ja, want je gaf aan, je hebt een manager. Nu wel. Daarvoor natuurlijk zelf heel veel mails sturen. Heel vaak nee krijg je te horen. En dan toch 1 keer in de 2 keer zo... als je een keer ergens mag draaien, is superleuk. En toen inderdaad nu een manager die mij heeft zien draaien bij de finale van Kunstbende. Kunstbende waar ik jaren al mee heb gedaan. Hij heeft mij een berichtje gestuurd en heeft gezegd van zullen we samen gaan werken. En nu zijn we volgens mij 2-3 jaar bijna verder. En doet hij nu eigenlijk alles wat buiten muziek maken en de muziek draaien en voorbereiden, doet hij eigenlijk voor mij. Mag ik zijn nummer? Dus dat is echt superleuk. Dus daarom dat ik ook zoveel richting de Randstad Amsterdam ga. Vooral Amsterdam dus. Dat regelt hij dus nu eigenlijk allemaal op dit moment voor mij. Ja. Maar het mag dus duidelijk zijn, jij focust je eigenlijk meer op het draaien en op die manier een following opbouwen. En dat zie je dan ook wel online terugkomen. En dan wanneer je dus die muziek gaat uitbrengen, wat je nu de komende periode meer gaat doen. Zeker, dan kan het haast niet anders dan dat gewoon veel beluisterd gaat worden. Ja, laat het op. Dat is best wel een goede aanpak. En misschien een aanpak waar veel artiesten wat van kunnen opsteken. Als je het mij vraagt wat dat betreft. Maar zometeen moeten we ook maar eens aan Thomas gaan vragen of hij dan misschien ooit eens een keer gaat optreden. Wat daar de ambitie bij is. Dat is een moeilijke vraag. We begonnen in het tweede uur van Lucas on Air met Pour Me a Drink.
Lucas on Air. Lucas Le Jeune. Living on the road, another town, another show. Between the whiskey and the women and the gypsy and the living under neon light. You walked in, cotton dress, talking words in red. Got me looking in the mirror, thinking I can do it better. Now I wanna get right. I wanna walk a straight line to your front door, running home every night with some good Lord company, little house and some cows and some kids and a little space. I wanna walk a straight line through the hills with the good Lord. And when I'm ready, knocking heavy on your daddy's door, I show your hand by and never walk away. I wanna walk a straight line. I wanna walk a straight line. Yeah. I've heard plenty say, don't let it all go to waste. You only get one chance of living, so you might as well be sinning in your young man days. But it's an empty road, and I found myself a desert rose. And I'll lose it if I let it, and I know I would regret it, so I'm gonna make it known. I wanna walk a straight line to your front door, running home every night with some good Lord company, little house and some cows and some kids and a little space. I wanna walk a straight line through the hills with the good Lord. And when I'm ready, knocking heavy on your daddy's door, I slow your hand by a bend and never walk away. I wanna walk a straight line. I wanna walk a straight line. Yeah. Yeah, I know she's the one 'cause she loves him more than me. And if only I could hold her in my arms, maybe she would say, I'm gonna walk a straight line to her front door, running home every night with some good Lord company, little house and some cows and some kids and a little faith. I'm gonna walk a straight line through the hills with the good Lord. And now I'm ready, knocking heavy on your daddy's door. I'll slow your hand by a bend and never walk away. I'm gonna walk a straight line. I'm gonna walk a straight line. Yeah. Mark Geiger, bijna 8:15 inmiddels in Lucas on Air op RTV Maastricht. En we hebben wel een leuke nieuwe vraag binnengekregen die perfect aansluit op redelijk het vaste script wat ik altijd wel heb bij Lucas on Air. Dus dat is wel fijn, want het is inmiddels 15:15 en we gaan de plaat van de maand draaien. Het is juli, 3 juli, dus hebben we ook een nieuwe plaat van de maand. En dat is altijd het kwartiertje in de show waar we toch aandacht besteden aan alle andere artiesten die in het verleden nog eens een keer te gast zijn geweest in Lucas on Air. En we hebben een nieuwe plaat van de maand, namelijk Alban met Fleur Bleu. En Alban staat beter bekend als Psycelian in ook zijn soort EDM-stijl die hij maakt. En ja, inderdaad, hij staat op de Wall of Fame heel goed gespot, Thomas. Hij had hem snel eruit gevist. En ja, Alban die komt uit Luxemburg oorspronkelijk, maar is voor de studie hier naar Maastricht verhuisd. Dus eigenlijk ook gewoon een lokale Maastrichtse artiest dan wat dat betreft. Maar Harm heeft er een vraag over, want ja, we hebben het dus een beetje over andere artiesten in dit geval. En Harm vraagt, met welke andere artiest zouden Stan en Thomas het allerliefst een keer samenwerken? Misschien dat we dat dan al Limburgs kunnen betrekken, zeg maar. Want jij kent die scene natuurlijk ook een beetje hier. Op het Limburg? Ja, Stanley, ja.
Nou ja, zullen we dan toch maar Lucas en Steve, zullen we dan zeggen? Ja, nou ik denk dat het niet voor jou onrealistisch is om eerlijk te zijn. Ja, dus, dat lijkt me wel heel vet. Ja, tuurlijk. Kan me voorstellen. Ik denk als je ze kan weten spreken en contact met ze weten krijgen op een of andere manier, dan dat het wel lukt. Ja. En dan stuur je ze ook meteen even naar Lucas Neer als dat zou kunnen. Dus dat, Thomas, jij kent het heel moeilijk bij. Ja, nou, ik zit nog te weinig in de scene, dus daarom vind ik het ook extra superleuk dat ik hier zit. Hè. Misschien dat er wat contacten gaan staan, dat zou ik fantastisch vinden. Maar om het toch een beetje Limburgs te houden. Ik heb laatst in de nieuwe Noord-Amerikaanse band YT, Yesterday and Today gezien. En met de zanger van die band, een oude Amerikaanse hardrock band, zou ik wel een keer samen willen werken. Dus toch een beetje Limburgs dan dat ik ze in Heerlen gezien heb. Je doet wel veel Limburgse culturele activiteiten dan, heb ik zo het idee. Ja, zeker. Alleen maar goed. Natuurlijk, Harm, bedankt ook voor het kijken en luisteren naar Lucas Neer voor de goede vraag. En als meer mensen nog vragen hebben natuurlijk aan Stan, aan Thomas hier aan tafel, stuur het vooral door via WhatsApp 06 13 04 8885. Of via Facebook, YouTube en Instagram. Voor nu dus door naar de nieuwe plaat van de maand van jullie. Lucas on Air. My name is Alban, stage name Saisalian, and my song Fleur Bleue is this month's Song of the Month on Lucas on Air. Enjoy your listening. On m'a promis une terre pleine de roses. Le premier pas n'était qu'un jeu de mots. Je t'ai sans armure, un royaume obscur, perdu sans repère, c'est pour nos semper. Recommence tout, recommence tout, recommence tout, recommencer. C'est de me battre content de fleurs, repoussant en moi au fil du temps, courant dans les champs, bleus comme ceux d'avant, indépendants des repères, suivant ceux dont je rêve. Recommence tout, recommence tout, recommence tout, recommencer. Ja, de plaat is van Saisalian Alban, die hier letterlijk ook zo om de hoek woont. Dat is ook wel grappig van de studio van RTV Maastricht. Maar ja, het zit wel aan jouw kant, hè? Wat vond je ervan, Thomas? Ja, er zit een vocaal in, dus ik vind helemaal niks. Nee, ik vind het geweldig. Ik vind het geweldig dat zoveel mensen gewoon maken wat ze mooi vinden, in plaats van dat iedereen probeert te maken wat ze denken dat goed gaat verkopen. Ja, inderdaad. Dus ja, ik vind het geweldig. Ja. Er gaat zelfs de studiotelefoon vanaf, zo goed is die. Dat is het geluid wat de mensen op de achtergrond horen. En volgens mij is het Peter uit Ambi die belt, want die belt altijd elke week om even te zeggen dat het een leuke show is. En dat vind ik altijd heel aardig van Peter. Maar ik zal zo meteen even opnemen voor hem. Voor nu gaan wij door naar de plaat van de maand hier in Lucas, of de plaat van de maand, de battle, moet ik zeggen, in de Lucas Nair. Maar voordat we dat dus doen,
Zullen we voor jou Follow Me noteren als plaats van maand, Stan? Ja, zullen we dat doen? Oké, dan mag jij mezelf kiezen. Eentje van mezelf dan. Dan denk ik Found Missing, de volgende, die we zo meteen gaan doen. Oké, nou dan heb ik die weer nog, even kijken, hebben we die nog klaarstaan? Nou ja, goed, we hebben nog veel wat klaarstaan, dus we moeten zo meteen even... Maar hij staat in elk geval dus nog genoteerd, dat is mooi. Gaan we door naar de Battle, 2 platen tegenover elkaar deze week, die... in het verleden te gast zijn geweest bij Lucas Nair. 2 singer-songwriters, Harold Konings en Seal Koopmans. Zij hebben artiestennamen Harold K. En gewoon Seal. En 2 nieuwe platen. Dat is eigenlijk gewoon de insteek van deze week. Dus alle 2 nieuwe singer-songwriter muziek uitgebracht. Ja, die plaat van Harold K. Dit is schuld, schaamte en leed het zich niet bedekken. Mijn beste Limburg, maar zelfs voor mij is het lastig, Thomas. Dus ja, ik hoef me niet te schamen. Nee, precies. Ja, wij kunnen elkaar aan. Kun jij eigenlijk Limburg stand of niet? Nee. Nee, ook niet. Erg, hè? Nou ja, wij allemaal dus niet. Maar we zijn wel allemaal. Eigenlijk allemaal Limburgers. Jij inmiddels ook natuurlijk. We voelen ons hier gewoon thuis en dat is waar het om gaat. Dat is ook zo. En over thuis gesproken, daar gaat de plaat van Seal dan ook weer over. Die heet Love Brings Me Home en gaat over waar je je thuis voelt in dat geval. Dus Harold tegenover Seal. Welke van deze 2 wil je volgende week in de playlist horen? Laat het weten via Lucas On Air. En we beginnen met Harold en daarna dus Seal. Aan de zelfkant, gans vroeg in de morgen, doe drugstien, groen overal. Ik loop op sneakers. Ergens bleef hier gaat onbesproken. Schuld en schaamte, het leert zich niet bedekken als het pijnlijk is. En hoe het vaak langzaam helder wordt, lijkt dat vooral aan dich. Hoe dat mij overvult, hoewel ik dich al zo lang ken. Zuist du der buzer toch, wie er boven het veld zweeft. Schuld en schaamte, dat leert zich niet bedekken als het pijnlijk is. Och, nu ik van dich weet wat ik al een tijd al wilde. Ja, dat schuld en schaamte, dat leert zich niet bedekken als het pijnlijk is. En hoe het vaag toch langzaam helder wordt, lijkt dat vooral aan dich. Hoe dat mij zo overvult, hoewel ik dich al zo lang ken. In grensverkeer zijn veel zo bedreven. Schuld en schaamte, het leert zich niet bedekken als het pijnlijk is. Schuld en schaamte, het leert zich niet bedekken als het pijnlijk is. Schuld en schaamte, het leert zich niet bedekken als het pijnlijk is. Schuld en schaamte, het leert zich niet bedekken nu het pijnlijk is. Je luistert naar Lucas On Air. How did I see you? You've opened up
some kind of door. Now I feel like I've been needing you more and more. It's been some distance, but we'd go from back and forth. Now I realize there's no one who's loved me like this before. Some people come, some people go, drifting like leaves in the wind they blow. But at the end there's one thing I know, the love that stays, the love you show. Sometimes I don't know where I belong, when I feel tired and I feel alone. But at the end there's one thing I know, the love that stays, it brings me home. I see you in me, within every step I take. It's not hard to see, you were written in my DNA. Every heartbreak and every hell that I've been through, you were there for me. It may be late, but I see it too. Some people come, some people go, drifting like leaves in the wind they blow. But at the end there's one thing I know, the love that stays, the love you show. Sometimes I don't know where I belong, when I feel tired and I feel alone. But at the end there's one thing I know, the love that stays, it brings me the love that stays, it brings me home. Some people come, some people go, drifting like leaves in the wind they blow. But at the end there's one thing I know, the love that stays, the love you show. Sometimes I don't know where I belong, when I feel tired and I feel alone. But at the end there's one thing I know, the love that stays, it brings me home. The love that stays, it brings me home. Als onderdeel van de Battle Seal en daarvoor dus Harold K. hier in Lucas Nair op RTV Maastricht. Je kunt je voorkeur voor de volgende week doorgeven via de socials dus, lucas.onair. Maar voor nu gaan we door even naar een soort live demonstratie. Dat vind ik wel grappig eigenlijk, want dat hebben we nooit echt gedaan in de show. Dat is ook wel iets nieuws wat we dan hebben. Maar Thomas, je hebt je laptop erbij gepakt, je hebt je laptop meegenomen vandaag. Ja. En je hebt dus, ik kreeg al eerder de vraag van, hoe gaat dat dan, zo'n liedje opbouwen? Begint dat met een ritme, een melodietje, een gevoel? Een verlaat antwoord op de vraag van Judith. We gaan er nu een soort antwoord op geven, want je gaat laagje voor laagje een plaat opbouwen. Ja, het is wel een klein beetje een technisch experiment, omdat we eigenlijk... Wat we horen is het geluid zo meteen uit de speakers van de laptop. Dus dat klinkt misschien niet zoals iedereen dat gewend is. Maar het nummer is al een keer voorbij gekomen. Dus iedereen weet al ongeveer hoe het klinkt. Dus ik denk dat die vertaalslag in de hoofden nog wel gemaakt kan worden. Maar het vangt het redelijk goed op, het geluid gelukkig. Dus dat scheelt. Dus ik denk dat, behalve de bas misschien, dat je het niet zo... Nee, precies. Dat we best wel goed kunnen horen. Ja. Maar hoe ga je... neem ons er doorheen, zou ik zeggen, hoe dat dan gaat. Dat ga ik doen. Oké, daar gaan we. Als ik aan een liedje begin, dan is het allerbelangrijkste voor mij eigenlijk dat er sfeer in zit. Dus daar was het... Mag de muziek uit op de achtergrond? Want anders gaat het er dwars doorheen lopen. Het allerbelangrijkste voor mij is altijd sfeer, dus daar ben ik mee begonnen. En dat klinkt dan ongeveer zo. Sfeer. Maar zo is de track niet begonnen. De track is begonnen ook met een ritmisch, melodisch ding wat in mijn hoofd rondspookt en wat eruit moest. En dat kan dan de vorm krijgen van een gitaar of een piano of zelfs een basgitaar. Maar dat is het allemaal niet geworden. Uiteindelijk heeft het als volgt vorm gekregen. En ik ben natuurlijk van oorsprong drummer, heb ik eerder verteld. Dus dan moet er zeker, dit is alvast een breedje wat je hoort. Daar kom ik zo meteen op terug. Dat wordt duidelijker als de drums erbij komen. En daar begin ik nu mee.
Dat was de kick. En wat is een kick? Vind ik dan, hè? Zonder een snare. Dus die gaan we als volgende inschroeven. Daar is de snare. En wat zijn de kick en de snare samen? Zonder een hi-hat, dus die komt er ook in. Begint dat dan een klein beetje op een liedje te lijken misschien. Op de snare zit zo af en toe een accent, wat ik er nu in heb gedaan. Eens in de 4 maten geloof ik komt hij dan voorbij. Ik zet ook de drums zometeen aan die in die break komen. Zodat dat vast een beetje vorm krijgt. De drums dus. Waar ik heel veel van hou, naast drums en gitaren. Dus ik heb er ook lekker daar was hij al, een paar gitaren aan toegevoegd. Ook in de break zometeen komt de gitaar voorbij, zodat die alweer wat extra vorm gaat krijgen. Hoor je ze? Ja, hè? Gitaarpartij 1, gitaarpartij 2. Komt een breakje weer. Met de bas vast erin, want dat missen we nog. En dan hebben we er bijna hoor. Nu staat het liedje toch wel bijna, maar wat zou er nog bij moeten? Denken jullie? Misschien? Bas, dacht ik aan. Dus dan komt de bas. Daar is de bas. Ja, je hoort hem wel erbij. Ja. Ja. En als laatste dacht ik, er zit weliswaar geen vocalen in de muziek, maar toch wel een soort van leadpartij. En die vind ik altijd gaaf als dat uit de wat oud-klinkende synthesizers komt. Dus die komt er nu nog bij. En zo bouw ik dat dan langzaam op. Beetje zoals we bij Radio 2 ook altijd doen, hè? Zo'n laagje per laagje doorbouwen inderdaad. Precies, Dus grappig. Leuk. Ja. Dus nou, bedankt. Bedankt voor de live demonstratie. Klonk erg grappig, inderdaad. Graag gedaan. En een beetje je gedachtegang daarbij te krijgen. Mijn muziek live uitvoeren gaat niet, want ik doe natuurlijk niet alleen de drums, maar ook de gitaar, de bas en de toetsen. En dat kan ik niet allemaal tegelijk doen. Dus ik dacht, nou, dit is de best second thing. Dan. Hebben we toch een beetje een idee ervan gekregen hoe het dan gaat bij je. En daarmee ook Judith haar vraag beantwoord. Gaan wij door naar de winnaar van de vorige week. En dat was Barushko. Er is geen erger leed dan het leed dat men zichzelf aandeed. En hoe vrees ik het meest dat ik dich vannacht nog verleed. Gebroken hart, nimmer zoveel dat op die naam steekt. Verblind door de nacht en ik toe wies toe doen, terug naar hem toescheet. Dus doet mich 1, 2, 3 margarita's, voordat de nacht mich bij je omheen. 1, 2, 3 margarita's, zodat ik dit vergeten kan. Er is geen ergere douche dan de douche ten nederste stille. Doe ik meegaan en mijn hart stond gelijk in de bruin. De dans wordt van dicht, ik hou een schoenhondje, gar niks te willen. When it's not just me amor, nee, you can't always get what you want. Dus doet mich 1, 2, 3 margarita's, voordat de nacht mich bij je omheen. Dat doet mich 1, 2, 3 margarita's, zodat ik dich vergeten kan. La la
het leed dat men zichzelf aandeed. Als de storm voorbij is, kan ik maar beter mijn ogen sluiten. Nu is het afwachten tot oktober het jalbuizen aandeed. En tenslotte keert hij de bar en ik zo met naar boete. Maar doet me geest nog 1, 2, 3 margarita's. Voordat de nacht mich weer omheen. Ja, doet me 1, 2, 3 margarita's. Zodat ik dich vergeten kan. De winnaar van de battle van de vorige week. En dat was Barushko in Lucas on Air op Echt TV Maastricht. Nog ongeveer 20 minuutjes te gaan. Kleine, of iets grotere 20 minuutjes. In Lucas on Air dus. Voordat het weekend voor de deur staat. Maar we hebben nog een paar dingen te bespreken met Thomas en Stan. Die vandaag te gast zijn. Stan als Standy Redex door de Limburgse DJ-wereld. Maar eigenlijk door de hele wereld, beter gezegd. Bijna wel, hè? Ja, want we maken flink stappen wat dat betreft. En Thomas, die onder zijn artiestennaam Ken Filler dus muziek uitbrengt. Net een soort live demonstratie van hebben gehad. Erg interessant en eigenlijk ook nog nooit echt gedaan, zo'n live demonstratie. Dus ook voor mij iets nieuws. Leuk. Het is alleen maar leuk om daar nu ook nieuwe dingen erbij aan toe te voegen. Maar we hebben dus geluisterd naar de muziek van jouw album, van je EP, Thomas. Vraag me af, is dat iets voor een DJ, zoiets doen? Een album of een EP uitbrengen? Ja, tuurlijk, zeker. Maar dat wil je dus wel doen? Dat wil ik ooit een keer doen. Op dit moment eigenlijk vooral met singles bezig. Maar ik denk, als ik op een gegeven moment heel veel muziek klaar heb en denk van oké, dit past bij elkaar, dan dat is het, hè? Is er zeker ruimte voor een Want EP. Natuurlijk. Ja. Oké, nou dat is wel goed om te horen dan. En doe jij dat net zoals we net misschien met Thomas ook hebben, ook een laagje voor laagje het opbouwen? Want misschien dat je bij jou eigenlijk die vraag ook wel kunnen laten beantwoorden van, ja, hoe begint het voor jou een ritme, melodietje? Ja, zeker, maar dat is dus ook wat bij mij eigenlijk wel heel erg verschilt. Van, wat heb ik in mijn hoofd? Heb ik een melodie in mijn hoofd? Heb ik een baslijn in mijn hoofd? Heb ik, meestal als ik echt geen inspiratie heb of denk van oké, ik wil nou gewoon wat muziek gaan maken, dan begin ik vaak met drums. Het kan ook zomaar zijn dat ik met een vocal sample begin. Het verschilt echt per keer als ik muziek aan maken ben. Ja. En hoe ging dat bijvoorbeeld met Follow Me, die we de teaser van hebben gehoord? Dat is ook een 2-3 jaar geleden dat ik daarmee ben begonnen. Volgens mij... komt volgende week uit. Ja, het is een heel proces geweest. Zo gaat het soms. Heel proces geweest. Vaak wel. Ja. Volgens mij is dat met de bas begonnen. Oké. Not sure, maar volgens mij wel. Ja. Dus vaak beginnen we misschien met de bas, drums, de wat onderliggende ja, precies. tonen. Ja, in principe wel. Geval, ja. En dan begin je ook vanuit daar verder te bouwen. Ja. Oké. Nou, ik vind het wel... dan hebben we jullie alle twee die vragen dus kunnen laten beantwoorden. Alleen maar goed natuurlijk. Zometeen hebben we nog 1 plaatje van Ken Filler klaarstaan in deze uitzending. Maar voor nu gaan we nog even door naar Old Dominion. En dan heb je nog een laatste paar vragen voor Thomas en Stan hier aan tafel. Voordat ze weg zijn over 20 minuutjes, stuur ze vooral door 06 1304 8885. I was letting the sun and the rum just do what it does. I threw my phone in the water, little push on the dock. She was packing her bags, I was popping her top. Is she gone for the summer, gone for the night, gone for the weekend or the rest of my life? Was she laughing, was she crying as she walked away? I can't say. I was on a boat that day, the river was rolling, I was getting my float on. She was telling me so long, I was already so long gone. Could have been halfway to Houston, but I didn't care. I was drunk as a skunk eating lunch with a cross-eyed bear. You've been there. She was looking for something better than me. I was looking for nothing, just riding the breeze. Is she gone for the summer, gone for the night, gone for the weekend or the rest of my life? Was she laughing, was she crying as she walked away? I can't say. I was on a boat that day, the river was rolling, I was getting my float on. She was telling me so long, I was already so long gone.
day, 'cause it was. And I still got a buzz. And she gone for the summer, gone for the night, gone for the weekend, or the rest of my life. Was she laughing, was she crying? As she walked away, I can't stay. I was on a boat that day, the river was rolling, I was getting my float on, she was telling me so long. I was on a boat that day, the river was rolling, I was getting my float on, she was telling me so long. I was on a boat that day. Hey, hey, hey. I was on a boat that day. Old Dominion met I Was On A Boat That Day. Lucas Nair dus, RTV Maastricht. Heb je nog vragen aan Thomas en Stan? Stuur ze door. Wel leuk dat er zoveel ook zijn binnengekomen deze uitzending. Dus, en dat je ook volgens mij best wel wat luisteraars hebt meegenomen, hè Thomas? Jullie alle twee overigens, volgens mij. Dus vandaar. Waarvoor heel veel dank. Ja, Crossed hebben we klaarstaan, Thomas. Dat is de volgende plaat die we gaan draaien. Maar heb je daar dan ook alweer zo'n leuke betekenis bij, of niet? Bij Crossed? Ja. Nee. Net zoals alle anderen? Het is een compleet betekenisloos liedje. Dus nee, natuurlijk niet. Nee. Nou ja, Crossed gaat over overgang, toch? Je cross van het ene naar het andere. Dus dit nummer crossed eigenlijk van ambient, techno naar een beetje meer rock. En dan weer terug. En dan eindigt het met weer een andere soort. En cross betekent ook boos, toch? Kwaad. En ik weet niet of jullie dat ook zullen horen als ze hem gaan luisteren. Maar dat zit ook al een beetje in dit liedje. Soms ben ik boos op iets. En dat hoor je dan een beetje terug. Oké. Dus dit was een beetje frustratieverwerking. Een beetje frustratieverwerking. Moet ook. En beter in muziek dan toch ergens anders. Ja, dat is zeker zo. En wat betreft de EP Stealing a Boat, die dus dit jaar is uitgekomen in mei om precies te zijn. En dan Reason, het album dat in 2023 uitkwam. Zijn het dan allemaal losse betekenissen of heb je ook een soort samenhangend verhaal ervan gemaakt? Er is geen samenhang tussen de eerste en de tweede, behalve dat ze natuurlijk logisch door dezelfde persoon gemaakt zijn. En dat ze allebei dus uitgaan met wat ik gaaf vind in muziek. En dat is sfeer, wat ik net al zei, een beetje. En een beetje ritme en een beetje liefde en een beetje... Nou ja, wat ik mooi vind aan muziek zit in allebei, dus dat verbindt ze in ieder geval samen. Ja, oké. Dus qua betekenis is het niet zo, in elk geval meer qua muziek enzovoort het op elkaar aan laten sluiten. En dan elke plaat een losse betekenis daarbij. Ja, waaronder dus Crossed, waar we nu gaan luisteren naar Lucas Nair.
Crossed van Ken Verderus en Lucas on Air op RTV Maastricht. En hier zitten ook nog wat gitaarklanken in. Ik hoor ook wel het bozere erin wat je beschrijft. Ja, als je dan toch weet, dan hoor je dat er makkelijk in. Hè? En ik ben nu extra boos, want je hebt de gitaarsolo die aan het einde zit, heb je gewoon eraf geknipt. Dus, maar dat is niet erg hoor, want dat gaat zo. En misschien ook wel een leuke uitnodiging, als mensen dat dan helemaal willen horen. Ga even lekker naar het platform van je keuze, Spotify, wat het dan ook is. En daar kun je dan even lekker helemaal op je gemak luisteren. Ja, zeker. En wat ik ook wel grappig vind op wat erbij hoort, is de twee covers van de EP. Want we hebben het dus net over de EP en het album gehad. Tot de losse betekenissen zijn. Nou, we zien het op de televisie achter je. Maar je kunt het natuurlijk ook online bekijken. Maar het zijn 2 robots bij de eerste en daarna nog een robot. Bij die eerste zie je dus... de can filler, dat dus die 2 blikken met zo'n touwtje ertussen waar dus de naam vandaan komt. Ja, precies. En bij de tweede zie je alleen een robot. Ja. Hoe ben je daar nou opgekomen? Nou, het is misschien een beetje commentaar op de maatschappij. Dat er zoveel digitaal is tegenwoordig. Dat we misschien soms het menselijke contact een beetje uit het oog verliezen. Oké. En we hadden deze radioshow ook op afstand kunnen maken. Ik heb ook een microfoon thuis. En dan gaan we, maar dat is toch veel minder gaaf dan hier in de studio bij elkaar zitten en elkaar ook kunnen voelen en ruiken, bij wijze van spreken. Ja, dus en weet je, als je dan keer in de trein zit, iedereen zit op die telefoon. En niemand kijkt naar elkaar. En dan klink ik een beetje als een oude lul misschien. Dus, zo is het niet bedoeld. Hè? Want er is zeker waarde in. Zonder al die digitale hulp zou ik mijn muziek niet eens kunnen maken. Maar volgens mij moet je alles een beetje met mate doen. Ja. En dus ook met die digitale dingen soms een beetje oppassen. Oké. Maar het is dan dat illustreren die robots van die covers dus voor jou. Die tweede cover op Sitting Above, die heeft ook een heel klein traantje. Dat heb ik er digitaal aan toegevoegd. Oh, dat is me nog niet eens opgevallen. Het is echt heel klein. Ja, dus weet je wel, dus dat zijn er van die kleine steekjes die ik... in mijn muziek stop ik ook vaak hele kleine ear candy, noem ik dat dan. En dus dat is eigenlijk wat het is. Oké. En hoe heb je die zelf dan ook getekend? Die koffers of zo? Nee. Ik heb dan... ik vind dat online, digitaal. Het spreekt allemaal wel elkaar een beetje tegen. Ja, maar goed, het heeft ook voordelen toch? Ik vind het dan online en ik vraag degene die dat heeft gemaakt, als dat moet. Soms hoeft dat niet, maar doe ik het toch. Vind je het goed dat ik dit gebruik? En de meesten vinden het helemaal te gek. Oké. En die gaan dat dan ook bij hun, in hun online omgeving gaan ze dat delen. Of als ze het gaaf vinden dat hun spullen weer worden gebruikt. Ook een soort collaboration eigenlijk. Dus, ja. Maar het is dus wel grappige betekenis. Dat wel dan achter. Want ik maak graag muziek en dat kan ik ook wel een beetje. Maar tekenen kan ik echt helemaal niet. Dus, ja, dat moet je dan toch ergens anders vandaan halen wat dat betreft. Hè? Ja. Hoeveel nummers heb je nog op de plank liggen? Waar werk je nog allemaal aan? Ik werk momenteel aan een EP'tje met zang. En daar heb ik momenteel 4 liedjes van. 4 liedjes? Ja. Oké, dus van die zang. Nou, daar ben ik wel benieuwd wat dat met zang erbij gaat komen. Ik kom heel graag een keertje weer terug. Als het er is, dan moet je het vooral doorsturen. Dan hebben we ook een beetje toch de ontwikkeling van Canfiddler zo gehoord, toch? We weten hem nou te vinden toch, Stan? Ja, precies, ja. Hoeveel nummers heb jij nog liggen, Stan? Echt veel te veel. Ja. Ik begin eigenlijk elke week wel aan iets nieuws. Dat is misschien ook al een beetje een ding. Ik moet dingen gaan afmaken. Dus ik heb op mijn to-do-list staan dat ik komende weken en de vakantie dus projecten ga uitzoeken van dit gaat af en dit gaat waarschijnlijk niet weggegooid worden, maar iets later. Dus ik moet wel iets meer gaan focussen. Maar het zijn er denk ik nu 3, 4 denk ik die wel echt richting afgaan. Nog na Follow Me dan. Nou, dan kun je dus... er komt nog genoeg uit. Komt nog genoeg aan de komende weken. We spreken volgend jaar gewoon weer af. Zelfde tijd, dezelfde plan. Goed idee. Ja, zeker. We kunnen het gewoon een jaar vooruit plannen inderdaad. Hè? Dus wat mij betreft helemaal goed. Gaan wij nu nog even door naar wat country muziek. John Party en Luke Bryan en Lucas Nair. En dan zometeen moeten we helaas de show alweer afsluiten. Het gaat altijd zo vrij natuurlijk. Belachelijk. Ja, helaas. I'll wear a 20X American hat, a gold buckle from a rodeo. I wear a dusty old co-op cap, make my living on them old turn roads. I ride a quarter horse, my tractor's right here. I drink whiskey, and I drink beer. Cowboys and plowboys, just some good old small town boys. Both make the world go round, boys.
girl to the honky tonk. I two-step and I spin her around. I take mine to them fields of gold. Hold her tight while the sun goes down. Cowboys and plowboys, just some good old small town boys. Both make the world go round, boys. Boy, ain't that the truth? Yeah, we got different roots, we wear different boots, but we ain't that different when the day is through. So here's to the cowboys and plowboys like me and you, just like me and you. We crank some George Strait, We crank some old Hank. from the big sky to the riverbank. Cowboys and plowboys, just some good old small town boys. Both make the world go round, boys. Boy, ain't that the truth? Yeah, we got different roots, we wear different boots, but we ain't that different when the day is through. So here's to the cowboys and plowboys like me and you, just like me and you. Just like us, Barton. You got that right, Luke. Lucas on Air. Lucas le Jeune. Sunday morning, man, she woke up fighting mad, bitching and moaning on and on about the time I had. And by Tuesday, you could say that girl was good as gone. And then when Thursday came around, I was all alone. So I went for a drive to clear my mind. Ended up at a Shell on I-65. Then I won $100 on a scratch-off ticket. Bought 2 12-packs and a tank of gas with it. She swore they were a waste of time, all, but she was wrong. I was calling number 5 on the radio station, won a 4-day, 3-night beach vacation. Deep sea senorita fishing down in Panama. And I ain't gotta see my ex-future mother-in-law anymore. Oh Lord, when it rains, it pours. Now she was sure real quick to up and apologize when she heard about my newfound luck on that FM dial. And it's crazy how lately now it just seems to come in waves. What I thought was gonna be the death of me was my saving grace. It's got me thinking that her leaving is the only logical reason that I got the last spot in the Hooters parking lot, and the waitress left her number on my check with a heart. She picked up on the first ring when I gave her a call. And I only spent $5 at the Moose Club raffle, won a used 4-wheeler and 3 free passes for me and 2 of my buddies to play around a golf. And I ain't gotta see my ex-future mother-in-law anymore. Oh Lord, when it rains, it pours. When it rains, it pours. I've been on one hell of a redneck road for 3 weeks now. And it all started on the
she walked out. Then I won $100 on a scratch-off ticket. Bought 2 12-packs and a tank of gas with it. She swore they were a waste of time, all, but she was wrong. And I was caller number 5 on the radio station, on a 4-day, 3-night beach vacation. Deep sea senorita fishing down in Panama. And I ain't gotta see my ex-future mother-in-law anymore. Oh Lord, when it rains it pours. When it rains it pours. Luke Combs met When It Rains It Pours sluit deze uitzending van Lucas on Air alweer af. Hartelijk dank voor jullie komst, Stan en Thomas. Ja, dankjewel dat we hier mochten zijn. Ja. Superleuk. Ja. Nou, en als jullie elkaar in elk geval elkaar weten te vinden wat betreft de muziek, dus misschien wellicht dat je elkaar nog kunt blijven volgen of zo. Zeker. Maar volgens mij is dat wel het geval. Ja, dat is fijn. Nou, dat is dat bij deze gebeurd. Mijn laatste vraag die ik op het lijstje heb staan en waar we er nog aan toe gaan komen is, wat ik ook wel erg leuk vind aan jullie beiden online, is jullie hebben ook beide heel veel internationaal publiek online, hè? Nou ja, van Stan weten we dat hij ook al internationaal draait. Dus dan is dat misschien wat logisch. Maar ook jij, Thomas, staat echt gewoon in weet ik het hoeveel playlists. En dat resulteert dan in luisteraars uit Mexico, Brazilië, Amerika. Zie ik enige uitleg voor van hoe dat niet. kan? Nee, eigenlijk niet. Ik vind het wel heel moeilijk om de juiste luisteraars te vinden. Hè? Want niet iedereen vindt instrumentale muziek leuk. En binnen instrumentale muziek lang niet iedereen mijn muziek. Dus hoe vind je nou de juiste luisteraars? En je moet gewoon de juiste playlists treffen. En mensen die een gokje bij mij willen nemen om dat een keer erop te zetten. En kijken wat er dan gebeurt. Je moet ook een heleboel geluk hebben. Want we hadden het net al over. Er komen meer dan 100.000 tracks per dag bij op al die verschillende platforms. Mm-hmm. En om gevonden te worden is gewoon ontzettend lastig. Dus je moet een beetje geluk hebben. Ja. En dan zitten er kennelijk mensen inderdaad in Brazilië en Mexico en de Verenigde Staten die dat te gek vinden. Ja. Ik vind het super bijzonder. Ik denk dat het wel sneller gaat met jullie genre dan een singer-songwriter of zo die hier liedjes uitbrengt. Maar het is ook wel bij ons beiden, ook vooral spreek ik natuurlijk voor mezelf van, het is muziek dat gewoon over de hele wereld wel gedraaid wordt en bekend is. Ja, en dat is niet zo snel met een singer-songwriter of zo. Nee, precies. Zeker niet als het Nederlandstalig is. Dan is het misschien al sowieso beperkt. Dus dat is toch wel het genres eigen, maar dat herken je dus ook, dat jij dus ook internationale luisteraars dan hebt voor Never Gonna Be dan alleen en wat er gaat komen. Wat er gaat komen, ja zeker, natuurlijk. Ja, dat is gewoon, het is muziek dat je in principe overal, vooral op festivals en in clubs gewoon hoort. Ja. Dus ja, mensen vinden het overal ter wereld ook leuk. Ja, inderdaad. Nou, zodoende bijzonder, dus, hè? Denk ik dat we wel redelijk alles besproken hebben wat er tot dusver te bespreken valt bij jullie. Ja, nee, zeker. En wanneer er de volgende keer jullie weer te gast zijn, dat is slechts een kwestie van tijd. Laten we het daarop houden, want jullie zijn natuurlijk in de toekomst weer welkom bij Lucas on Air. Ook voor de mensen thuis, hartelijk dank voor het kijken en luisteren naar deze uitzending van Lucas on Air elke vrijdagavond. Dan zijn we er dus tussen 7 en 9 en volgende week een uitzending in het kader van de Week van de Limburgse Popmuziek. Want die is vandaag begonnen en gaat een week lang door. En volgende week staat Lucas on Air daarin van in het teken. Leuk. Maar voor nu dus een heel fijn weekend alvast. En daarbij nog even een korte huishoudelijke mededeling dat we tot 28 augustus dus doorgaan met Lucas on Air dit jaar in 2026. Maar dus een hele zomer lang nog Lucas on Air. Tot de volgende week. Doei! Vanuit de hoofdstad